Dankjewel. Ik zou zeggen, is al gesneden, dus je kan zelf... ik pak het grootste stuk, dat is een ja, beetje. pak maar lekker gewoon op de voorst. Dankjewel. Jongens, hartstikke leuk dat je hier was. Oh, voorzichtig. Dankjewel. Mag de rest wel delen? Laten we zeggen tot u voor 4 jaar. Ja. Het is eigenlijk hetzelfde wie een andere verhuurder, maar toch is het anders. Waarom? Iedereen komt er toe en denkt, oh, dus we horen wie en dit en dat en ook met dat opbellen. Hè. Als er dan 28e belt, dan zeg ik de beste vroeg. En belt de 1 maand, zeg ik de beste laat. Dankjewel, dankjewel. Graag. Omdat ik dit nog nooit heb meegemaakt. Kijk, we hebben een abrikozenfly. Ja, mijn broer is op 1 maart jarig en ik 29 februari, dus die was altijd jarig en ik eigenlijk af en toe maar eens. En om dan echt jarig te zijn, dat is geweldig. Ja, en als carnavalsgek is dat super.